eerste Duvel Triple Op was in 2007. En dan is er een weddingschap gebeurd in 2010 eigenlijk om de Duvel Triple Op terug op de markt te brengen. En dat is geslaagd. Wat dat er heel leuk is aan de Duvel Triple Op, is gewoon de toevoeging van die derde op. Dat maakt het speciaal, dat maakt het uitdagend. Je krijgt sowieso een ander bier, een speciaal bier, en dat is fantastisch. Bier is gewoon een passie geworden. Ik ben hobbybrouwer geworden, ik ben zelf mijn bier beginnen brouwen met een paar vrienden. Ik heb een bierproeversvereniging opgericht, de Lambikstumpers. Ik vind de 2010-versie fantastisch lekker door het gebruik van de Amarillo-hop. Dat geeft er wat fruitigheid, maar ook een aangename bitterheid. Ik ben Wanne Madeleins, voorzitter van de Lambikstumpers, bierproeversvereniging. Mijn favoriet is nog altijd de Duvel Triple Op met Amarillo.